staan hier aan de Pastoor Friesestraat. En dan zult u misschien afvragen, wat doet Sinterklaas hier bij het oudste huis van Meijel, de kapelanie? Nou, die vraag kan ik het beste stellen aan Roy. Pastoor Friese, een van de bewoners vroeger hier van de kapelanie. In Meijel heb je de Sint-Nicolaaskerk, dus het is nogal logisch dat Sint-Nicolaas vereeuwigd is in de muren van de kapelanie. Ja, zometeen in de tuin gaan we bijzondere gasten ontvangen, namelijk 2 directeuren van profclubs. Zeker, we hebben Marco Bogers te gast, hij is directeur van VVV Venlo. En Martijn Wismans, sinds kort directeur van Rode JC. En daarnaast is hij ook nog voorzitter van een amateurclub. Ja, en jeugdreporters schuiven zo meteen aan tafel. Die hebben het bijzonder goed gedaan. Die hebben heel veel complimenten gekregen over de interviewtjes die ze de afgelopen weken hebben laten zien. En we sluiten af met muzikanten, namelijk Ruud en Dali Luker. Ik denk dat we zo snel mogelijk kunnen beginnen. Dit is Oranje Zomer. Ja, welkom en goede avond. Nederland heeft zich geplaatst voor de 8e finales en dit is de Oranje Zomer. Vandaag bijzondere gasten, namelijk 2 directeuren. De directeur van VVV, Marco Bogers, welkom. En ook de directeur van Rode JC, Martijn Wismans en Roy Simons. Realiseer me opeens, Roy, dat jij ook directeur bent geweest van een profclub. Dus ik zit hier eigenlijk met FC Limburg aan tafel. Ja, ik ben overigens geen directeur geweest, ik was manager in die tijd. Ja. Ik mag nu zeggen van de beste club van Limburg, ligt gevoelig hier denk ik. Maar, dat is heel pijnlijk. Dat is pijnlijk. Omdat u dan nog een Eredivisie op dit moment, hè. Wat een pijnlijke avond. Pijnlijke avond. Het wordt een hele pijnlijke avond, want ik ga natuurlijk ook de vraag stellen wanneer gaat Roda naar de Eredivisie. Want vanaf november dan zwaait u de scepter. Dat betekent waarschijnlijk met een oog op een bepaald jaar dat we weer terug de Eredivisie ingaan. Of ben ik nu te optimistisch? Ja, dat klopt. We hebben een plan. Maar ja, plannen in de voetballerij, dat is altijd natuurlijk heel afhankelijk van veel factoren. En ook de spreekwoordelijke bal binnen buitenkant paal. Maar Ja. de ambitie is zeker om weer naar de Eredivisie te gaan als Roda. Ja, Absoluut. ja, dat is een veilig antwoord, hè? Ja. Maar er wordt nog geen jaartal genoemd. Dat kunnen we nog niet. Of is het een 5-jarig-plan, een 3-jarig-plan? Ik zie Marco Bogers, die heeft al het antwoord klaar, hè? Want VVV wil natuurlijk direct het jaar erop naar de Eredivisie. Ja, dat zou je zeggen als je gedegradeerd bent, dat je meteen weer moet terugkeren. Maar de ervaring leert dat dat niet zo gemakkelijk is. Dus ik vind het ook gevaarlijk om die uitspraak nu te doen. Ik denk wel dat het, laat ik zo zeggen, dat VVV er alles aan moet doen om dat weer te realiseren. Maar het is ook zo dat wij niet het hoogste spelersbudget hebben komend seizoen. Ook niet de hoogste begroting. Dat zegt niet alles. Maar ik vind ook dat we ons weer wat tijd moeten nemen om de juiste dingen met elkaar te realiseren. Even op de resetknop te drukken. En meestal kost dat even tijd als je gedegradeerd bent. Want je hebt natuurlijk ook nog te maken met de naweeën van de Eredivisie. Doorlopende verplichtingen. En zo kan je nog even doorgaan. Ja. Dus ik vind dat we ons wat tijd moeten nemen. Maar de ambitie is er absoluut. Maar supporters zijn altijd heel ongeduldig, hè? Nou is VVV een ploeg die de afgelopen 20 jaar, want zo lang werkt u er al. Mogen we elkaar tutoyeren? Ja, tuurlijk, graag. Werk je er al? En dat betekent af en toe een degradatie, maar af en toe ook feest. Dat hoort een beetje bij de club. Dat hoort bij VVV, de heen en weer. Ik heb het 3 keer mogen meemaken, dus 3 keer promotie, waarvan 2 keer een kampioenschap. Ja, dat is bijzonder om mee te maken. En degradatie is een grote teleurstelling. Maar je hebt in ieder geval, en dat is het positieve, er gebeurt altijd wat. En als je eigenlijk roemloos meedraait in de Eredivisie, dan is er op een gegeven moment ook niet zo heel veel meer aan. En wij weten gewoon, dat is ook onze positie, dat wij een keer kunnen degraderen met ons budget en onze beperkingen. Maar de kunst is altijd, en dat is ook het mooie, dat je ook wel weer stappen kunt zetten en ook wel zomaar weer kunt promoveren. Mm-hmm. Dus het maakt de club ook wel weer bijzonder, kleurrijk. En soms is het ook een teleurstelling, net zoals afgelopen seizoen. Ja, nou is het bij Roda zo, dat was toch altijd een vast factor in de Eredivisie, hè? Grote geldschieter, op een gegeven moment gehad, jarenlang. Dat is een heel ander verhaal, hè? VVV degradeert af en toe, komt dan weer terug. Bij Roda was het op een gegeven moment een klap. Is hij nou eindelijk te boven? Dat wel. Roda heeft natuurlijk meer dan 40 jaar Eredivisie gevoetbald. Is toen 2 keer gedegradeerd, tussendoor nog een keer teruggepromoveerd en weer gedegradeerd dus. En ja, dat brengt wat
onrust met zich mee natuurlijk. Na een degradatie gebeurt er wat binnen een club, dat kan Marco ook beamen. En zeker een club als Roda, die altijd gewend was op eredivisieniveau te voetballen. Dus ook in de organisatie, afslanken, mensen eruit. Sportief natuurlijk de druk erop om snel terug te keren en dan weer terugvallen. Dus daar is veel gebeurd. En dan zie je ook dat het dieptepunt op een gegeven moment is bereikt met in het seizoen 2019-20, coronaseizoen zeg maar. Ja. En 17e plaats en afgelopen seizoen weer 8e. Dus laten we hopen dat de stijgende lijn weer eens ingezet wordt. Ja, en dan vervult u, of mogen we elkaar ook tutoyeren, je functie samen met het voorzitterschap van Hegelsom. Hè? Wat Klopt. eigenlijk minstens net zo'n belangrijke rol is, toch? In de voetballerij. Ja, zeker bij een amateurclub. Lukt dat nog? Nog wel. Afgelopen seizoen is zeker op het amateurfront natuurlijk heel erg rustig geweest. Dus ik denk dat ik pas komend jaar echt ga ontdekken in hoeverre het goed te combineren is. Ja. Wordt er dan nooit geplaagd in Hegelsom als het niet zo goed gaat met Roda, dat ze daar een reactie op geven of zijn ze niet zo gemeen daar? Oh, dat zal zeker gaan gebeuren. Ja, zoals gezegd, heel weinig. Ik ben maar heel weinig tussen de mensen geweest in Hegelsom het afgelopen seizoen. Maar dat zal het komend seizoen zeker gaan gebeuren als daartoe aanleiding is. Maar laten we hopen dat die aanleiding er niet zoveel is. Ja, vanaf november bent u aan het roer eigenlijk bij Roda. Want van tevoren was u specialist in schuifdaken. Iets totaal anders. Ja, ik zat in een commerciële functie bij Inalfa in Venray, schuifdakenfabrikant. Ja. En, om nog even reclame te voetbal maken. was op dat moment alleen hobby inderdaad. Ja. Zit ik hier nou aan tafel met 3 commercieel ingestelde mensen? Ja, ik denk het wel. Ja, Denk ik wel. We hebben, tenminste van Marco weet ik het zeker, een commerciële opleiding. Dat geldt voor mij ook, van Martijn weet ik het niet. Ja. Maar, Want voor de insiders, Marco heeft nog stage gelopen. Ik wil niet zeggen het vak geleerd, dat gaat misschien te ver. Maar toch stage gelopen op jou, Roy? Ja, dat klopt. Ik had een beetje dezelfde weg bewandeld als Marco. Ik was destijds ook HAO'er en ik wilde per se afstuderen bij een voetbalclub. Nou, dat lukte toen bij Fortuna. Waarom wilde jij per se afstuderen bij een voetbalclub? Ja, dat was toch een beetje dat jongensachtige bij mij, denk ik ook. En dat had Marco volgens mij ook een beetje van... eerst wil je altijd voetballer worden. Nou, de junior reporters hier, dat zijn ook van die willen ook graag voetballer worden. En op een gegeven moment denk je, nou, dat gaat het niet worden. Nee. Dacht je dat al snel? Dat dacht ik redelijk snel. Ja. Tijd. En dan gaat je droom een beetje verschuift aan. Ja. Van werken bij een club. Nou, dat is gelukt bij Fortuna. En daar was ik van 1995 tot 2001 heb ik daar gewerkt. Prachtige tijd gehad. Ja. Want toen was je zelf hoe oud? Nou, toen ik begon, dan was ik 24. Dus ik was ook vergelijkbare leeftijd als spelers. Namen ze je serieus dan? Ze namen me heel erg serieus. Kijk. En Marco ook of niet? Nam je hem serieus? Ja, zeker. Want het was mijn stagebegeleider. Dus ik was wel van hem afhankelijk. Dus mijn eindrapportage. Ja. En dat is gelukkig allemaal goed gegaan. Maar wat Roy zegt was een hele mooie tijd. Wat ik me kan herinneren, dat was een Fortuna en opwaartse lijn. Nieuw stadion. Goede resultaten onder leiding van Bert van Marwijk. Mark van Bommel speelde. Dan kan wel even doorgaan. Maar bekerfinale gehaald. Ja. En ik mocht in die tijd stage lopen. Dus ik kreeg dat allemaal mee. Dus het is mooi dat je dat ook... vanaf die tijd wilde ik ook per se in de voetballerij werkzaam blijven. Ja. Want had je ook wat Roy had, dat je tijdens het voetballen merkte, want je zult gevoetbald hebben waarschijnlijk? Ik heb zelf ook gevoetbald. Ik was keeper altijd. Maar ik had niet zozeer dat ik per se in betaald voetbal als voetballer terecht wilde komen. Maar wel in een bepaalde functie, een bepaalde rol. En langzaam groeit het dan wat meer. Want Roy ook zei, het is meer een jongensdroom. Ja. Maar als je een paar jaar later, kan ik me goed herinneren, op enig moment bij een vergadering van eredivisieclubs zit, dan denk je, nou, het is toch wel bijzonder dat je dat kunt meemaken. Ja. Maar dat was dan weer een aantal jaren terug. Maar het blijft natuurlijk wel een ambitie die je dan ook hebt kunnen waarmaken. Dat is wel mooi. Ja. Nou is het zo, je zegt het zelf al, keeper. Zijn keeper altijd eigenaardige mensen. Hè? Ja, je bent eigenlijk ook eigenaardig dat je 20 jaar aan die vereniging verbonden bent. Dat is een uitzondering volgens mij, hè? Dat is in de voetbalwereld. Echt een grote uitzondering. Er zijn er nog maar een paar. Wat is het geheim? Nou, dat is geen geheim. Ik denk dat op enig moment, wat ik al zeg, je hebt liever leed gedeeld met en ook met de club. En uiteindelijk raak je er toch mee verknocht. En is het ook wel je ding geworden? Is het ook je club geworden? En je ziet ook een club in ontwikkeling. En dat heb ik allemaal mogen meemaken. En ik heb natuurlijk ook daar eigenlijk een bepaalde rol in gehad. Mm. En ik vind dat vind ik wel mooi dat je een club hebt kunnen ontwikkelen. En je staat iedere keer weer voor een volgende stap. En uiteindelijk is het altijd de vraag van hoe lang ga je nog door? Hou je het vol? Wil je het nog? Ja, dat zijn allemaal vragen die wel een keer bij je opkomen. Van de andere kant, het blijft wel
hele dynamische wereld. En ik ga iedere dag met heel veel plezier naar het werk. Ondanks ook de nodige tegenslagen, dat moet ik ook eerlijk erkennen. Maar ik vind het een hartstikke mooi beroep. En zolang ik de energie heb en het gevoel heb van we kunnen er iets moois van maken, blijf ik dat werk doen. Ja. Is het nu een beetje de tering naar de nering zetten als je naar de eerste divisie gaat? Betekent dat meteen zoveel procent minder budget? Zonder in details te treden, maar is het zo heftig altijd? Ja, dat is heel heftig. Ik zeg altijd, je stort eigenlijk wel een ravijn in. Financieel, want je kunt niet ver terug in je koststructuur. Ja, je moet terug in je koststructuur. Ja. Maar als je een aantal jaren op rij Eredivisie gespeeld hebt, heb je ook iets opgebouwd met elkaar. Dat gaat ook gepaard met bepaalde kosten. Dat moet je nu afbouwen. Maar dat doe je dan geleidelijk aan. Je kunt dat niet in één keer afbouwen. Dat gaat gewoon niet. En je staat ook voor een bepaald kwaliteitsniveau. Zowel op als buiten het veld. En de zaak is toch om een zo groot mogelijk spelersbudget te behouden. Om toch weer competitief te zijn. Alleen, het betekent wel, en dat was ook de afgelopen weken bij VVV het geval. Ja, je zult de tering naar de nering moeten zetten. Dat heeft consequenties voor mensen met gezin. Dat vind ik het meest lastig. Want die mensen kunnen daar in wezen helemaal niks aan doen. Nee. En nu ook nog het verwachtingspatroon weer gaan managen. Want dat is ook altijd zo van een club degradeert. Dus volgend jaar moet je weer terug. Maar als je dat vanaf het begin gaat roepen dat je terug moet. Ja. Meestal gaat het dan niet goed. Ja. Je moet zorgen dat je weer met elkaar de juiste dingen. Je moet leren van de fouten die gemaakt zijn. Hè. Die hebben, fouten, maar in ieder geval, die zijn ook bij ons gemaakt. Je moet daar conclusies uit trekken en vervolgens moet je de juiste dingen proberen te doen. Alleen dat kost tijd en die tijd moet je ook een trainer gunnen. Die moet je spelers gunnen, maar die moet je eigenlijk ook een hele organisatie gunnen. Anders leg je er onnodig heel veel druk op. En ik denk dat dat niet kan. Je moet echt weer gaan bouwen. En dat hebben wij ook wel vaker bewezen dat kan. Maar dat gaat niet van vandaag op morgen. En misschien is het niet dit seizoen, maar is het dan een jaar erop. Ja. Nou is het dat ooit een keer een poging werd gewaagd om betaald voetbalclubs in Limburg samen te laten werken. Ik weet nog dat was voor jouw tijd, overigens. Maar Roda vond het helemaal niks. Hè. Die gooide ontzettend veel roetend eten. Dat kan ik me nog herinneren. Hè. Zou dat nu nog steeds zo zijn? Ja, ik denk dat onbespreekbaar. Ik denk dat absoluut onbespreekbaar. Absoluut. Ik heb het toen van dichtbij meegemaakt in die tijd. Toen was het ook heel erg actueel. En toen was de emotie natuurlijk niet te stoppen. Nergens niet. Alleen kijk, je moet dan ook accepteren, dat geldt dan ook voor VVV, voor Roda en wellicht ook weer ooit voor Fortuna, dat je soms ook een trapje lager, dat moet je dan ook met elkaar accepteren. Ja. Dat je daar dus met een relatief veel clubs in een klein gebied, kun je dus ook nooit met z'n allen, met 4 clubs op het hoogste niveau acteren. Dat kan niet. Nee. Dat moet je dan ook met elkaar accepteren. Ja, klopt. En op zich hoeft daar ook nog niet eens iets heel ergs mis mee te zijn. Maar goed, ik heb ook gelezen na jullie degradatie, ook van de publieke opinie het ook soms wat negatief en zo. Maar dan denk ik ook van ben ook realistisch. Ik vind de VVV het jaren fantastisch heeft gedaan. Maar er komt ook een moment dat het even, en daar baalt dan iedereen van. Maar het is uiteindelijk ook wel een klein beetje onderdeel van hoe de voetbalmarkt als het ware in elkaar zit. Ja. We praten zo meteen verder. Ken je nog Frank van Kemenade, ooit sportarts bij VVV? Frank van Kemenade, de naam ken ik wel. Ik heb hem zelf niet gekend. Misschien net voor jouw tijd. Dat denk ik wel, ja. Dat was nog in de tijd dat ze een hele goede sportarts hadden bij VVV. Misschien nu ook, neem ik aan. En hij geeft even zijn mening over het EK tot nu toe. Het wordt Tsjechië, Frank van Kemenade. Ja, daar moeten we even over praten. Wat gaan we daarmee doen? Oprollen of een probleem? Ja, dat is natuurlijk de vraag. Heel verrassend, hè? We hadden Portugal verwacht. Dat zou wel een spektakelstuk geworden zijn. Maar ik heb dat elftal van Tsjechië eens bekeken. Die namen, ik ken ze bijna geen van allen. Maar als ik zie bij welke clubs ze spelen, Werder, Bremen, toch een aantal hele Sevilla, grote clubs. Denk ik dat dit een elftal is wat je niet moet onderschatten. Want dat is natuurlijk wat op de loer ligt. Ik heb vorige keer gezegd dat de laatste wedstrijd van Nederland hopelijk niet het B-elftal op het veld zou komen, maar dat men de spelers die altijd erin staan. Daar heeft Frank naar geluisterd. Ja. Tot op zekere hoogte. Ja, de andere Frank heeft er naar geluisterd. Ja. En dat heeft goed uitgepakt. Hè. Kijk naar Malen, geweldig, goede inval. Nou, dus men zit in een opbouw. Ik hoop dat ze dat doorzetten. En dat ze zo blijven spelen. En nog beter dan vorige keer. Maar onderschat de Tsjechen niet. Want het is de knock-out fase, dat weet je. En een knock-out fase betekent eventueel bij gelijkspel een verlenging. Ja. Het kan ook penalties worden. Ja. Nou is dat zenuwslopend penalties. Nou, zelf sportarts geweest in Den Bosch en bij VVV. Moest je toen ook het psychologische gedeelte voor je rekening nemen? Ja, er was geen psycholoog, er was geen haptonoom. Ajax had Ted Troost, hè, in vroege tijden.
Ja, nee, dan ben je als sportarts natuurlijk alles. Maar dat doe ik elke dag, dat weet je, Ja. weet je als geen ander misschien wel. Ja. Psycholoog erbij. Ja. Maar ik denk altijd, maar die mannen doen dit voor een beroep, die krijgen daar ruim voor betaald. En ja, zo'n penalty moet toch gewoon zo'n doel van 11 meter waar dan de keeper in staat, die kan niet bij de hoeken. Dat moet toch appeltje eitje zijn, weet je. Zaten er spelers bij, bijvoorbeeld de clubs waar jij sportarts bent geweest, die eventueel geen penalties durfden te nemen? Nou, dat heb ik eigenlijk niet meegemaakt. Nee. Zoiets wordt van tevoren afgesproken. Hè? Wordt van tevoren afgesproken van, nou, komt er een penalty, dan is hij de eerste die hem neemt en hij de tweede. Nou, zo gaat dat. En dat zijn vaak jongens die echt heel goed kunnen focussen, want dan gaat het om je afsluiten op dat moment, voor de bal gaan en gewoon strak, scherp in die hoeken spelen. Ja. En dan is het gewoon 100% goal. Ja. Even wat tips van Frank, hoe je een penalty moet nemen. Ja. Ben je zelf trouwens rechts- of linksbener? Ik ben linkspoot. Linkspoot? Ja, linkspoot. Dat zijn meestal creatieve voetballers, hoor. Ja, dankjewel, dat dacht ik ook. En linksbuiten, linksback vroeger, daarna linksbuiten, omdat Ja. ik wat meer doelpunten wilde zetten. Maar Op niveau gespeeld? ik heb wel eens selectiewedstrijden voor het Brabants elftal gespeeld. En daar is bij gebleven. Ja, Ja, ik weet niet of ik dit moet geloven, maar is het echt waar? jawel. En toen ben ik daarna, omdat ik een voetbalcarrière toch niet zo zag zitten, ben ik naar de atletiek overgestapt. Oké. En daar lag mijn passie eigenlijk, het Ja, hardlopen. Korte afstand, 100 meter. Tijden? Wat is de beste tijd? 11,2. 11,2. Ja, ik kijk heel lang je aan in de hoop En dat daarna ik... de 400 meter. Oké. En die ging in 49,5. Oké. Dat zegt jou alles, Ja, hè, of het niet? verbaast me Helemaal eigenlijk. niks, dat zeg je helemaal niks, man. Het zegt mij, Wel ja, nee. nou, het zegt me niks. Ik vind het heel knap, zeker 11,2. Dan zou je tegenwoordig ook niet meer staan, denk ik. Nee, dat een zijn geen voetbalveld. tijden, dat is helemaal niks. Nee. Nee, dat is een leuk amateur. En het sporten gaat natuurlijk om de beleving, Ja. fit zijn. Maar toch even een klein puntje van kritiek, Frank. Je bent sportarts geweest bij VVV. Ja. Tegenwoordig is dat Marco Bogers, die zit aan tafel, directeur. Ja. Ik laat jouw naam noemen. Marco Bogers kwam Ja, me niet bekend voor. Roem vervliegt. Dat zal het zijn. Wie is dat eigenlijk, Marco? Bogert Oh, zei je. oké. Ja. Ik neem even een slokje als het niet even. Ja. Proost, hè, want op het is de- belangrijk Op de altijd. overwinning, hè? Ja. Op de overwinning. Goed zo. Hoeveel wordt het? Het wordt 3-1. 3-1. Ja, geen verlenging, geen penalties, 3-1. Geen gedoe. Nee, ik denk dat Nederland doorgaat op de manier waarop ze dat nu doet. En ja, kijk naar de Duitsers overigens, die eenzelfde patroon vertonen. Dat wordt steeds beter. Er komen meer in hun spel, Nederland ook. Ik voorzie overwinning. En ja, daarna is de vraag wie ze tegenkomen. Maar ik denk dat het helemaal goed komt. Nou, volgende keer weer hier op het ras. Heerlijk, ja. Heerlijk. Nou, heel veel plezier met kijken. Waar ga je kijken? Ik denk gewoon thuis. Ja? Ja, gewoon thuis met een glaasje erbij. Ja, prima. Terug aan tafel. Tot zover Frank van Kemenade. En dan is het standaard dat we altijd even praten, Roy, over de breedte sport. Nou is het wel vreemd, hè, dat er 2 directeuren van profclubs aan tafel zitten en dat er nog geen eens vrouwenvoetbal bij zit. Of heb ik het nou mis? Hebben jullie vrouwenvoetbal? Nou, ik wil er wel iets over zeggen. Wij waren toch een van de eerste clubs die met vrouwenvoetbal zijn gestart, de Eredivisie. Ja. Toen hadden we net de competitie, de Eredivisie-competitie. Ja. Lieke Martens, Kieke van Es, Danielle van der Donk. Oeh, dat is geen verkeerde naam. Nee, dat zijn. Nee. Ik moet zeggen, ik vond het een mooie periode. Want naast zeg maar, VVV in de Eredivisie hadden we ook VV Vrouwen. Ja. Maar het betekende voor een kleine organisatie als VVV die op dat moment ook had best wel wat. En uiteindelijk, wat ik me ervan kan herinneren, ging het op een gegeven moment mis. Omdat PSV ook begon met vrouwenvoetbal. Ja, en natuurlijk wilden al die speelsters naar PSV. En toen was het voor ons eigenlijk wel over. Dus Ja. dat was voor ons op een gegeven moment het moment dat ze ja, maar wat betekent dit nu nog voor VVV? En ik vond het eigenlijk wel jammer. Want we verbonden een aantal sponsors in het vrouwenvoetbal. Er kwam publiek. Meer publiek ook bij wedstrijden op donderdagavond, kan ik me goed herinneren. Maar ja, die moesten op hetzelfde natuurgras spelen als het eerste elftal. Ja, dat gaf wel de nodige complicaties. Later bij ons aan de overzijde. Gelukkig zijn we van het natuurgras, of van dat
Kunstgras zijn we af. Hè? Bij Roda. Roda ook, hè? Ja, bij Roda. Ja. Oh jongens, Dus, wat een foute beslissing was dat in jullie verleden. Ja, niet in jouw verleden, maar... Ja, toen misschien wel. Maar wij zijn weer terug naar natuurgras. Daar zijn we ook heel blij mee. Ja. Maar toen was dat ook wel een probleem. Dus het gaf ook de nodige dilemma's in de organisatie, problemen. Ja, en toen kwam PSV en toen was het verhaal dus eigenlijk over. We hebben de KNVB geschakeld en we deden dat geloof ik samen met Venray. Dus we hadden ook mooie samenwerksverbanden met amateurclubs, kan ik me goed herinneren. Ja. Dus op zich was het wel heel erg jammer. We hebben nog steeds een goed contact met die meiden. Want ze zijn toch ooit bij VVV begonnen. Maar aan het eind van de streep, Marco, je kan het nog zo mooi brengen, het is er niet. Nee, klopt, het is er niet. En we hebben het er samen wel eens over gehad, en Martijn, onlangs ook, want wij hebben nog regelmatig overleg met de 4 Limburgse clubs. Van ja, zou het niet iets zijn, alleen als je het afzonderlijk doet, denk je dat vooral als provincie moet oppakken, denk ik maar. Ja? Ja, ik denk dat er wel kansen liggen als je dat je dat wel, wat net over FC Limburg. Dames. Ja, dames zou wel dat wel kunnen, Martijn? Goeie vraag. Niet onder de vlag van een van de clubs dan. Dan moet het niet gelinkt zijn aan een van de... Zeker zie je lokaal overigens ook, hè, dat er soms samenwerkingsverbanden lokaal ontstaan rondom het damesvoetbal. Ja. Maar wel de speellocaties bijvoorbeeld. Ja. Hè? In Kerkrade, in Sittard, in Venlo en Maastricht, dat zou wel een mogelijkheid kunnen zijn. Ja. Kijk, er wordt hier toch iets opgeroepen. Nee, maar kijk, de rol van de betaald voetbalorganisatie ook richting de breedte sport is natuurlijk super belangrijk. Waarom? Ja, kijk, als je even de voetbalsport als noem maar even een soort ecosysteempje ziet, dan is natuurlijk de betaald voetbalorganisaties zijn natuurlijk een heel belangrijk onderdeel in. Om bijvoorbeeld jongeren te enthousiasmeren om te gaan voetballen, maar ook om supporter te zijn van de club. Loop je nou over een voetbalveld en ze hebben shirtjes van Roda, VVV en Fortuna aan. Ja, dan moeten ze wel succesvol zijn, toch? Of niet? Of als ploegen succesvol zijn, dan trekt dat weer aan. Dat helpt natuurlijk wel, maar kijk, als je ook naar het belang van de betaald voetbalclubs kijkt, hè, ik heb het de vorige keer ook gezegd, het jeugdvoetbal in Nederland en ook in Limburg staat echt wel serieus onder druk. Ja. Er is 15% krimp bij de jeugdvoetballers. Ja. Nou, als je dat doortrekt op de lange termijn, er zijn ook veel minder voetbalverenigingen in Limburg. Maar is dat erger dan in Brabant bijvoorbeeld of in andere provincies? Nou, de krimp is zeg maar landelijk, 15% krimp. Het aantal verenigingen, de terugloop van het aantal verenigingen is in Limburg vrij groot. Ja. Aan de andere kant is het wel zo dat in Limburg, maar er zijn hele grote verschillen, is de ledenaantallen, hè, dus het lidmaatschap bij de voetbalclub is vrij goed. Zeker in Noord-Limburg overigens. Als je naar het zuiden gaat, oostelijke Mijnstreek en het zuiden is dat weer minder. Maar goed, als je het even vertaalt naar een voetbalclub, VVV of Roda, en je hebt 15% minder jeugdvoetballers in Limburg. Ja. Dat betekent op lange termijn is ook dat je minder talenten hebt, dat je minder... Ja. En wat er nou bij komt is dat we zien dat jeugdige kinderen zich ook nog motorisch minder goed ontwikkelen dan vroeger. Ja. Dus je hebt minder kinderen. En ook nog kinderen die zich minder goed motorisch ontwikkelen. Ik zie opeens een reden om een soort organisatie als een 9 te ontwikkelen. Dat eigenlijk die is er al. Ja, precies. Die wordt doorontwikkeld. Hij is toevallig ook nog de directeur. Nee, maar we hadden onlangs natuurlijk ook hier de directeur van de KNVB zitten. Ik denk ook echt, als je als voetbalbond en ook als voetbalclubs kijkt, dat je ook veel belang bij hebt om kinderen zo jong mogelijk goed te laten sporten en bewegen. Ja. En daar de voetbalsport als het ware in te integreren. Ja. Heeft het nog diezelfde uitstraling? Kijk, vroeger wilde je profvoetballer worden. Hè? Elke voetballer wilde dat eigenlijk. Droomde daarover. Is dat nog steeds? Ik denk je nog steeds dat het magische is dat je dan bij een profclub... ik denk dat dat nog steeds zo is. Ja. En hoe krijg je die talenten dan, als het steeds minder wordt, wel gevonden? Ja, door laat ik zo goed te scouten. Hè? Dus wij hebben ook scouts die de velden afstropen elke zaterdag. Goede contacten te onderhouden met de clubs. Ik vind dat ook heel belangrijk, dat je een goed contact onderhoudt met de clubs. Dan krijg je ook vaak signalen en goede adviezen. Maar wat Roy ook zegt, als die pool kleiner wordt, wordt de kans op talent ook kleiner. Ja. Zo moet je dat zien. En uiteindelijk is het aan de profclubs om die spelers te ontwikkelen tot uiteindelijk de stap naar het eerste elftal. Maar daar gaat een hele weg aan vooraf. Voordat je dat bereikt hebt. Ja. En heel veel bereiken dat niet. Maar die enkeling die dat wel bereikt, daarvoor moeten we ook zorgen dat die de volgende stap kan zetten. Ja. En dat de volgende per Schuurs komt en uit Limburg. Dat is natuurlijk mooi, als je dat wel meemaakt. Vroeger speelden bij Fortuna natuurlijk mensen die uit de regio kwamen. Over het algemeen. Dat was bij VVV en bij Roda waarschijnlijk ook. Hoe is dat nu?
Ja, Een stukje minder. Ja, maar Ja. wij hebben, vind ik, en ook nu, we beginnen zondag met de training. Volgens mij hebben wij 15 jongens uit de eigen opleiding die starten. Omdat natuurlijk onze basis nog wat kleiner is. Maar ook jongens die de kans krijgen om zich te laten zien in de voorbereiding. Het zijn allemaal jongens uit de eigen opleiding, uit de eigen regio. Dus wij geven die jongens wel degelijk een kans. En wij gaan daar ook wat extra mensen op zetten om die jongens goed te begeleiden. Ja. En uiteindelijk kijken we ook nu van, ja, hebben we die jongens in eigen huis? En dan pas gaan we extern scouten. Ja. Ze maken wel een grotere kans als jullie in de eerste divisie spelen, hè? Om door te breken. Absoluut, absoluut. Die kans is groter. Het verschil tussen zeg maar onder 21, wat het nu is, en de eredivisie is gewoon heel erg groot. En dat zie je helaas nog maar weinig gebeuren. En zeker bij een club als VVV of denk ik ook bij Roda. Ja, nogmaals, daar zit een hele grote weg tussen. En voordat je die weg hebt bewandeld, ja, dat is nog wel iets. Dus je moet die jongens ook niet alleen begeleiden tot het eerste, maar dan begint het juist pas. Jongens goed begeleiden en dan komen hopelijk de nieuwe, wat ik al zei, de nieuwe Per Schuurs en Van Bommels en noem maar op. Ja. Het is natuurlijk ook heel jammer dat er onder 21 vorig seizoen geen competitie heeft gevoetbald. Waardoor dat gat eigenlijk alleen maar groter is geworden afgelopen jaar. Ja. Dus dat zal eerst aansluiting vinden zijn. Ja. Roda had vroeger dat stadion Kaalheide. Hè? Ik ben er ook naartoe geweest met het treintje en dan was dat Boemeltreintje geloof ik, ik weet het niet meer. Maar in ieder geval Kaalheide. Dat is een verleden tijd. Er staat nu een prachtig stadion, eigenlijk eredivisie waardig, laten we dat voorop stellen. Hè. Er zullen weinig eer. Maar Kaalheide wordt ook nog gebruikt. Als trainingscomplex. Ja, die Koel is natuurlijk ook legendarisch eigenlijk. Hè. Er is ooit gedacht om een nieuw stadion te bouwen. Maar ja, je kunt hier bijna geen afstand van doen. Dat was Vloek in de Kerk. Eigenlijk wel. Maar dat is het sentiment. Beetje als de Kuip. Ja, dat is inderdaad het sentiment. Ja. En ik heb dat pas geleden ook gezegd. Ik vind ook dat de Koel ons home moet blijven. Ja. Ons home moet blijven. Voor de lange termijn is het wel noodzakelijk dat VVV naar een nieuw, en ik noem het multifunctioneel stadion gaat. Ik sta er nog steeds achter. Waarom? Wil je mee in In de Vaart der Volkeren. Ja, in de Vaart der Volkeren. En als je kijkt naar de ontwikkeling van heel veel clubs. Wij zitten regelmatig bij vergaderingen van de clubs. En als je dan met name in de Eredivisie, ik heb ze allemaal weer gezien, die stadions. Ja. Dan loopt VVV mijlen ver achter. Ja. En als wij zeggen, ja, we willen structureel in de Eredivisie spelen. Als dat onze ambitie is, dan red je dat niet in de Koel. Nee. Want de Koel heeft zijn sentiment, zijn historisch van 1973. Het is het oudste stadion, denk ik, inmiddels in betaald voetbal. Maar als ik zie nu ook weer hoeveel onderhoud nodig is. Dan moet je je ook afvragen van, ja, is de Koel nog representatief voor hedendaags betaald voetbal? En ik snap de sentimenten hartstikke goed. Ik vind het zelf ook een prachtig, machtig mooi stadion. Alleen daar koop je op de lange termijn niks voor. Dus het gaat wel om de toekomst en de continuïteit van VVV, van betaald voetbal. En ik denk dat er dan andere stappen nodig zijn om de club verder te brengen dan ze nu is. Je wilt dat het multifunctionele gebruikt kan worden? Nou, ik denk dat de enige mogelijkheid is om een nieuw stadion te bouwen. Dat het multifunctioneel gebruikt wordt en dat je synergie krijgt met andere functies. Als het gaat over bijvoorbeeld gezondheid. We zitten hier een prachtige locatie, maar als het gaat over gezondheid, bewegen, onderwijs, sport. Dus bewegen. En ik denk dat VVV daar een heel belangrijke rol in kan vervullen. Speelfunctie. En als ik zie wat de regio Noord-Limburg en Venlo allemaal te bieden heeft en wat zich allemaal ontwikkelt op logistiek vlak, op maakindustrie. Als je kijkt naar de gezondste regio, de hele ontwikkeling, is het nu het moment om dat gesprek weer aan te gaan. En dat bedoel ik niet vanuit het sentiment, maar met name vanuit realisme. Ja. En nu is het ook zo dat als je directeur bent van een grote club, dan krijg je ook met pers te maken, hè? Martijn, voor de eerste keer waarschijnlijk. Hoe bevalt dat? Of is het nog vrij rustig nu? Het is vrij rustig inderdaad. Natuurlijk wel vaker contacten met journalisten, telefonisch of voor de camera. Maar ik denk dat ik van mezelf toch wel iemand ben die redelijk rustig blijft en geen hele vreemde dingen zal gaan roepen ineens. Ja, dat Marco zal ook geen vreemde dingen roepen, maar heb je niet af en toe een hekel aan die journalisten? Ja, soms wel, ja. Ja? Ja. Goed, het hele medialandschap is ook enorm veranderd in de loop der tijd. Hè? Met alle socials, online. Jullie hebben inmiddels... Je hebt een makkelijke tijd gehad eigenlijk. Ik heb een heel makkelijke tijd gehad. Nou, zeker ook nog omdat in die tijd, zei ik net al, Fortuna eigenlijk structureel nummer 7 in de Eredivisie was, bekerfinale.
Ik was verantwoordelijk voor de commercie. Iedereen wilde bij Fortuna horen. Maar dat is zo. Als je wint wil iedereen bij horen. Dus ik had de makkelijkste baan van Nederland, zei ik altijd maar. Kijk, ik vraag dat omdat achter mij zitten nou 3 jeugdige reporters. En of ze het mensen heel moeilijk hebben gemaakt, dat weet ik niet. Maar ik weet één ding wel zeker. Daan, Jules en Sam, wat hebben jullie het goed gedaan? Want wij hebben als programma echt de meeste complimenten gekregen over jullie. Nou, dankjewel. Ja, want Ja. zeg even, wie heb je inmiddels allemaal geïnterviewd? Dan moet je het laatste interview even achterwege laten, maar eventjes naar het begin. Wie heb je Nou, geïnterviewd? Op het begin hebben we walking voetbal geïnterviewd. Walking voetbal? Ja, dat was best wel leuk en dat was ook heel raar vergeleken met ons, want wij doen dan natuurlijk normaal voetbal zitten Ja, wij ook. jij hebt meegedaan, hè? Ja, we hebben ook een potje meegedaan en dat was heel anders dan eigenlijk wat we normaal gewend zijn. Ja. Daarna hebben we het G-voetbalteam geïnterviewd. Ja. Dat was ook wel grappig, want ja, die hebben dan allemaal een beperking. En die doen dan allemaal iets anders voetballen. Maar het is wel grappig om een keer mee te beleven en ook een keer mee te spelen. Ja. Daarna hebben we de jeugd geïnterviewd. Die hadden een wedstrijd tegen Eindhoven moesten ze tegen RPC. Die hadden ze uiteindelijk wel verloren, maar dat was ook wel leuk om te zien. En de andere jeugd die we geïnterviewd hadden, die was tegen Neerkant een partijtje aan het spelen. Dus dat was ook wel leuk om te zien en kon ook veel vragen beantwoorden, vond ik voor mijn gevoel. Ja, over want jij het stelde EK. ook hele leuke vragen. Maar je was Ja. ook, ik heb nog zelden zo'n journalist zo enthousiast gezien. Want de antwoorden vond je ook heel erg bijzonder, geloof ik. Ja, ik vond vooral ook bij de jeugd vond ik het heel knap dat ze allemaal over het EK en al zoveel wisten vooral. En dat ze het ook allemaal mochten afkijken, vond ik al speciaal. Want ik mag zelf alleen maar de eerste helft. Alleen dan mag bijvoorbeeld iemand van 9 mag al de hele wedstrijd, vond ik dan speciaal. Ja, Maar want ik wil het even vragen, Marco Borgers. Je bent nooit geïnterviewd, eigenlijk, door een journalist die razend enthousiast was over je antwoord waarschijnlijk. Nee, meestal niet. Meestal Het is de eerste niet. keer dat ik dat niet meemaak. Ja, dit Hoe zijn, enthousiast deze boys daarom zijn. maakt het zo ook zo bijzonder. Misschien kan Daan er ook nog eens aan toevoegen, want je hebt meegevoetbald bij walking voetbal. ja, dat klopt. Nou is Roy dat al inmiddels ontgroeid, want je Wandelvoetbal. walking Ah, ja, dat ben ik ontgroeid. Daar ben je ontgroeid. Maar hoe vond je dat? Nou, je mag natuurlijk niet rennen en dat is al meteen heel anders dan... Maar je hebt stiekem toch gerend of niet? Nou, een beetje gejogd natuurlijk. Een beetje gejogd. Ja. Als ze niet keken, even een stukje rennen. Ja, even een stukje rennen. Ja, Dan hebben ze toch niet door als de bal aan de andere kant is. ja, En we hebben toch wel een paar goals gemaakt, of niet? ja. Stelde ook nog voor om onze 3 tegen de rest te doen, maar dat vonden ze niet zo'n goed idee. Nee. Maar ja, de volgende keer misschien, hè. Maar, Ja, ja. En wat vond jij het leukste bij het... had je alles interviews gegeven of niet? Ik heb al interviews gegeven. Ja, maar ik bedoel, had je dat van tevoren ook wel eens gedaan? Niet vaak. Nee. Nee. Want je deed het alsof je het eigenlijk thuis al geoefend had met pap. Nou, dat was niet zo, maar we hebben van tevoren wel veel voorbereid al. Ja? Maar we zijn op school ook altijd een goed team. We zijn al heel lang vrienden van elkaar. Dus, Jullie spelen bij elkaar in het team? ja, zeker. En waar speel jij? Welke positie? Ik sta rechts midden meestal. Rechts, midden. En jij? Ik sta meestal een beetje achterin, maakt niet uit waar. Meestal rechts achter of centraal achter. Oké, je bent een beetje de Stefan de Vrij of de Matthijs de Ligt of Virgil van Dijk. Wie is je favoriet? Toch Virgil van Dijk. Toch Virgil van Dijk, ja, die is er niet bij. En Sam? Ik speel meestal op rechts midden of op centraal achter. Ja. En hebben jullie nou een beetje geproefd aan het vak vragen stellen of reporter zijn? Wordt dit nou jullie toekomst? Gaan jullie naar de school voor journalistiek? Of... Ja, de lijnen zijn open. Iedereen kan ons nog inhuren. We zijn nu nog vrij. Ja. Maar ja, we zullen het zien wat de toekomst brengt. Ik zie ook een commerciële... Ik zie genoeg talent. Ik zie heel veel Ik zie talent. 2 directeuren van profclubs. Ik had van tevoren gezegd, als je misschien een trucje doet, misschien is er dan iets te bespreken. Ik weet niet of ze echt... het zijn geen scouts, hè? Jullie regelen alles, maar daar moeten scouts voor komen. Maar in ieder geval, als jullie een keer een interview moeten afnemen bij een profclub, dat komt dan goed, denk ik. Daar worden zij ook enthousiast van. Ja, dat komt helemaal goed. Dan ben ik nieuwsgierig, jongens. Want jullie hebben het laatste interview nog niet gezegd waar je naartoe bent gegaan. Wie mag ik het woord geven? Ik zeg het niet. Oké, nou, kondig het maar aan. Pak de camera en zeg maar waar jullie naartoe zijn geweest. Wij zijn voor het laatste interview op dit moment naar de dames van Meijer geweest. En dan gaan we nu naar kijken. Hallo allemaal, wij zijn wederom de Junior Reporters.
En wij zijn ook wederom Daan Sam en Jules. en vandaag gaan wij jullie een interview geven over het damesvoetbal hier achter ons. Loop maar mee. Ja, wat is er eigenlijk het andere aan vrouwenvoetbal vergeleken met mannenvoetbal? Ja, dat staat meteen een hele moeilijke vraag. Maar ik denk dat het verschil, ja, gewoon hoe vrouwen zijn, is altijd gewoon gezellig, een potje voetballen met elkaar. En ja, het is qua spel toch net wel rustiger dan bij mannen. Maar ja, we hebben er eigenlijk allemaal voor gekozen, gewoon lekker gezellig met elkaar een potje voetballen. En ja, dat is het belangrijkste eigenlijk. En zijn er ook verbeteringen die er moeten komen? Er zijn een hoop verbeteringen. We zijn nu sinds, ik denk, een jaartje, 1,5 jaartje zijn wij samen een team geworden. Want eerst hadden we 2 damesteams en dat is 1 team geworden. Dus we zijn allemaal nog een beetje aan elkaar aan het wennen. Ja. En nou vanwege de corona hebben we eigenlijk weinig wedstrijden kunnen spelen. En daar hopen we dus taak weer in september te kunnen gaan doen. En dat we dan weer beter worden. En ja, we willen graag kampioen worden, dus dat is het allerbelangrijkste. En zijn er ook echte nadelen dat je merkt van verschillende leeftijden of zo? Of is er niks, echt een nadeel dat je met alleen vrouwen speelt? Nee, eigenlijk niet. Want ja, de mensen die voetballen, die kiezen ervoor om te gaan voetballen. Ja, en of degene nou 30 is of er is iemand 15, ja, iedereen trekt met elkaar op en iedereen speelt samen een potje voetbal. Dus de leeftijd maakt niet heel veel uit. Ja. En willen jullie ook meer mensen in jullie team of vinden jullie het zo prima? Of? Ja, meer vrouwen zijn altijd welkom, hè? En een kleine motivatie daarvoor, waarom moeten mensen nou bij jullie team komen? Waarom moeten mensen bij RKMSV Vrouwen 1 bij RKMSV en niet naar Neerkant gaan? Oh, daar zeker niet naar Neerkant. Sowieso in Limburg blijven. Waarom moeten we bij Vrouwen 1 komen voetballen bij RKMSV? Gewoon omdat we echt een supergezellig team zijn onderling. Ook tijdens het voetballen, maar ook daarbuiten. Gewoon gezellig feestjes. Gewoon altijd is gezellig. Iedereen die schiet goed met elkaar op. Dus dat is het allerbelangrijkste. En is er ook iemand duidelijk het beste in jullie team? Of is die dan? Ja, daar Carlijn. Carlijn? Carlijn is het allerbeste in voetbal. Allerbeste, oké. Nee, zij is coach. Oh, dus zij niet. Iedereen is eigenlijk wel een beetje gelijk. Dus je hebt wel verschil, maar we spelen eigenlijk 6e klasse, dus dat is het laagst van het laagst. Ja, dan zitten er mensen bij die misschien net wat beter zijn dan anderen. Maar is dat dan ook gewoon een voordeel dat iedereen gelijk is en dat je niet per se dadelijk tegen een team komt wat echt... Ik vind juist wel, bij ons in het team is het ook, je hebt iemand die nog net pas op voetbal zit, maar je trekt elkaar toch een beetje op. En degene die het net wat beter kan, die helpt degene die het minder kan. En tijdens het voetballen, tijdens wedstrijden merk je dat ook. Ja, er zit wel wat verschil qua hoe goed iedereen is. Maar is het dan niet jammer dat je bijvoorbeeld echt een uitdaging hebt, dat in het team een paar mensen heel goed zijn, dat je daar echt van kunt leren en daar niet van kan winnen? Of is dat verder? Nou, ik denk dat de meesten die in dit team spelen eigenlijk er puur voor hebben gekozen om gewoon hier te spelen en gewoon lekker laag niveau, gewoon lekker op zondag een potje voetballen. Ja. En daarna, natuurlijk is de derde helft bij ons ook heel belangrijk. Ja, gewoon, maakt niet uit, al win je, al verlies je. Je hebt een gezellige ochtend gehad en dat is het allerbelangrijkste. En wie is er dan het beste in die derde helft? Het beste in die derde helft? Ik denk hier, Mout Droog. Die kan wel heel goed zuipen. Dus, En ben jij ook altijd van de partij in de derde helft? Mout en ik zijn altijd als laatste naar huis. Dus dat is goed dan, een goed weekend. Soms moeten we leren om eerder te gaan. Maar, Tot zover de jeugdreporters. Volgende keer gaan ze naar Kessel en daar hebben ze ook hele bijzondere interviews. We gaan het even hebben, we hebben net met jeugd gepraat, over e-sport. Want het schijnt iets bijzonders te zijn, Martijn. Ja, e-sport wordt door voetbalclubs
ingezet, aangegrepen ook om natuurlijk binding met jeugd, met kinderen Maar wat houdt het in? te creëren. E-sports houdt in dat je een computerspel laat doen namens jouw club door e-sporters. VVV had afgelopen jaar in elk geval heel sterke e-sporter, of e-sport duo misschien wel. Ja. De Eredivisie werkt met FIFA, dus het voetbalcomputerspel FIFA. Ja. En in de eerste divisie is afgelopen jaar een pilot geweest met het spel Rocket League. Ja. En dat wordt volgend jaar verder uitgebouwd. Ja, de oudere kijkers denken, nou, waar gaat dit nou over? Roy, als je dit een keer gebruikt in een presentatie, gaan ze dan meteen juichen of zeggen ze dan van... Nee, over het algemeen gaan mensen dan niet juichen, want dan krijg je inderdaad heel snel het antwoord. Maar dat heeft er niks met voetbal te maken. Ja, maar... Ik denk juist wel. Kijk, voetbal heeft allerlei verschijningen. Hè. We hebben je kunt op een grasveld voetballen, je kunt op een harde ondergrond voetballen, op zand kun je voetballen. Je kunt voetvolleyen op een tennisbaan, maar je kunt ook, laat ik zeggen, digitaal voetballen via de computer. En dat zijn allemaal verschijningsvormen van voetbal, waarmee je dus doelgroepen aan je weet te binden. Ja. En zeker de jeugdigen. Zeker de jeugdigen. Nou, wie kunnen we dat beter vragen dan onze reporters die zelf voetballen. Daan, ben je er nog? Ja. Oh, kijk, je hebt de microfoon niet, maar e-sport. Denk je dan, dat komt me bekend voor? Ja, dat komt mij zeker bekend voor. En als ik een keer vrije tijd heb, dan heb ik Sam of Jules of zij misschien ook mee kunnen doen. Ja. En dan kunnen we wel lang even... Dat wordt er ook... Vind je het leuk? Ja, ik vind dat persoonlijk wel heel leuk, ja. En waarom vind je dat leuk? Wat vind je het leukste eraan? Nou, je hoeft niet bij elkaar te zijn om het te spelen. En een potje duurt niet 90 minuten, maar kan 5 minuten duren. Ja. Waardoor je heel veel potjes achter elkaar ook kan doen. Ja. En dan maakt het ook snel en toch weer spannend, maar ook wel leuk. Ja. En heeft VVV nou een hele goede e-sporter of hoe werkt dat? Ja, wij hadden een hele goede e-sporter afgelopen seizoen. We hadden er wel meerdere, maar we hadden volgens mij was het de Europees kampioen van Genk of de wereldkampioen van Genk. En die deed het hartstikke goed. Volgens mij eindigde wij als vierde, hebben nog play-offs gespeeld. Net niet gehaald. Maar het was voor ons wel, en dat is ook jammer van degradatie, dat ook wegvalt. We hadden best iets neergezet met elkaar. Dat brengt natuurlijk kosten met zich mee. Ja. En we hadden ook bepaalde opbrengst uit e-sports. En dat valt nu voor een deel weg. Maar we hebben wel de ambitie om het komend jaar toch wel weer door te zetten. Ja. Omdat wat Roy ook zegt, van in ieder geval richting jeugd, binding met je jeugd, maar ook maatschappelijk gezien, een belangrijk thema is om met name ook die jeugd, hier ook met name om ze wegwijs te maken in wanneer speel je het wel, maar wanneer ook juist niet. Want dat is... Overigens in coronatijd hebben ook veel lokale voetbalverenigingen hier in de regio hebben ook echt een e-sports competitie opgezet. Omdat door corona konden we niet het veld op. En werd er inderdaad e-sports gespeeld vanuit thuis of vanuit de kantine. Ja. En dan had je een wedstrijd Sparta 18 tegen Wittehorst, waarbij de jeugdigen gewoon via FIFA tegen elkaar voetballen. Ja. En dat gaat ook echt toekomst krijgen, ook lokaal bij de vereniging. Ja. Omdat natuurlijk, die jongens zeggen het ook, dat ook steeds meer iets is wat eigenlijk in het aanbod van de vereniging gaat passen. Ja. We gaan even naar het EK, gewoon de ouderwetse vorm, hè, gewoon met een bal en 11 spelers. De tegenstander is Tsjechië. Die moet toch te verslaan zijn, maar dan krijgen we dan weer de vraag, wat zegt dat als we daarvan winnen? Of is dit wel een echt een hele goede tegenstander, Marco? Ja, volgens mij als je in de achtste finale komt, dan ben je een goede ploeg. Dan ben je een goede ik denk dat Tsjechië, ik heb ze kort gezien tegen Engeland, was ik wel van onder de indruk. Dus ze speelden best wel een goede spelers in. Dus ze moeten dat zeker niet onderschatten. Maar ik denk dat je niemand moet onderschatten in de achtste finale. En ik denk dat Nederland wel op de goede weg is. Dat het wel redelijk staat. Maar dit zijn nu toch wel wat andere wedstrijden. Want nu gaat het erom. Hè. Dus door of eruit. En ik moet zeggen dat ik Nederland wel redelijk stabiel vind. Ik vind dat ik beter dan verwacht. Maar dat het achterin goed staat. Dat ze voorin veel dynamiek hebben. Veel mogelijkheden hebben. Dus ik dicht ze wel heel veel kansen toe om de kwartfinale te halen. Je bent vrij positief. Ja. Mensen die zijn toch een beetje kritisch. Martijn, jij ook? Of? Nee, ik zit op dezelfde lijn. Ik denk, tuurlijk, in de achtste finale moet je niemand onderschatten. Nee. En op een EK sowieso niet, zit dicht bij elkaar. En het is een wedstrijd op zich, allemaal die clichés. Maar als je van Tsjechië niet kunt winnen, dan verdien je ook die kwartfinale plek natuurlijk niet. Ja, het zal heel zuur zijn. Dan heb je 3 wedstrijden in de pool gewonnen. En dan komt nu de volgende wedstrijd erop of eronder. En dan wordt die wedstrijd waarschijnlijk beslist door 1 of 2 momenten. Want dat is het oneerlijke aan het voetballen. Ja, je speelt nu niet in Amsterdam. Hè, dus dat speelt misschien wel een rol. Alhoewel veel Nederlanders nu naar Boedapest afreizen. Ja. Dus je hebt daar wel heel veel steun. Ik denk dat dat wel heel belangrijk is voor de ploeg. Ja.
En je had het slechter kunnen treffen. Dus uiteindelijk denk ik met Tsjechië dat je een tegenstander hebt waar je, wat Martijn ook zegt, je bent dus aan je stand verplicht om die wedstrijd te winnen. Ja. Maar het zal niet makkelijk worden, maar ik heb wel het geloof dat we de kwartfinale halen. Ja. En normaal gesproken gaan we altijd 1 keer naar de jeugdige reporters. Maar ja goed, als het over Tsjechië gaat, moeten we natuurlijk ook jullie mening weten. Jules, Tsjechië, waar denk je dan aan? De gewone sport, en niet de e-sport, maar gewoon... Nee. Nou, ik weet niet heel veel spelers van Tsjechië. Ik kan er ook niet echt zo in opnoemen. Maar ik weet toevallig wel dat er wel een paar, volgens mij redelijk goede spelers in zitten. Maar ik denk dat Nederland op zich wel... Ja, het moet kunnen dat Nederland ervan gaat winnen. Ja? Ja, ik ben er wel voor dat Nederland gaat winnen. Ik denk het wel. Wie is je favoriete speler bij Nederland? Ja, normaal Virgil van Dijk, maar ja, die speelt nou natuurlijk niet. Nee. Dan denk ik toch Frenkie de Jong of Matthijs de Ligt. Oké. Ja. Interessant. En je buurman? Heb jij er alle vertrouwen in? Ja, zeker. Het kaliber Depay is denk ik in Tsjechië niet te vinden. Of de echte Frenkie de Jongs, die zijn er niet in Tsjechië. Nee. Maar ik denk wel dat Tsjechië een goede en ook een interessante tegenstander is. Ja. Maar ik heb de volste vertrouwen dat Nederland die wedstrijd toch wel gaat winnen, ja. Ja. En Depay wordt elke week een klein beetje beter, heb ik de indruk. Heb je dat gevoel ook? Ja, ik heb het gevoel dat hij steeds meer erin schiet, ja. Ja. Dus als dat op naar de finale gaat, dan zit het wel goed? Ja, dan 5 goals van Depay natuurlijk. Ja. Je ziet de jeugd is erg optimistisch. Ja. Hè? 5 goals van Depay. Tsjechië staat voor de deur. Jullie zijn natuurlijk jullie kijken naar het geheel, hè? Niet zozeer naar het coachen zelf. Of heb je een speler die er even uit wil lichten dat je zegt, nou die valt me wel enorm positief op. Laat het positief bekijken. Wijnaldum. Ja, vind ik heel goed. Ondergewaardeerd? Niet zozeer ondergewaardeerd, maar ik vind dat hij gewoon een hele belangrijke rol. Hij laat nu ook echt zien dat hij een leider is, wat hij bij Liverpool ook regelmatig liet zien. Ja. Maar toch loopt veel via hem en hij stelde ook Frenkie de Jong in staat om goed te voetballen, maar ook veel anderen. Ja. Dus en hij scoort ook nog. Ja. Dus ik vind Wijnaldum tot op dit moment wel heel erg goed voetballen. Ja. Ja. Martijn, deelt die mening of heb je nog een andere speler ook nog? Ja, je ziet Wijnaldum ook in zijn kracht voetballen, dat het kennelijk toch allemaal goed in elkaar past zoals het nu staat. Mm-hmm. Voor het EK zou ik ook gezegd hebben, ga gewoon 4-3-3 voetballen. Mm-hmm. Maar het staat nu goed in het systeem zoals ze nu spelen, met de mensen op de vleugels natuurlijk veel in beweging. Ja. Dus ik zou daar ook aan vasthouden nu. Ja. Vasthouden aan 4-3-3? Vasthouden aan de 5-3-2, 3-5-2, hoe je het wil noemen, zoals het nu staat. Die tactieken word ik een beetje duidelijk van. Ja, maar goed. Het komt ook soms op een paar meter. Als je de mensen een paar metertjes verder naar voren of naar achter zet, speel je ineens 3-4-3 of... het zal toch serieus nog wel de vraag zijn of het toch Malen of Weghorst wordt nu in de volgende wedstrijd. Dat vind ik toch nog wel een heel groot verschil. In maar goed, Luc de Jong wordt in ieder geval niet, hè? Nee, die wordt het niet. Maar ik denk dat het Malen wordt. Ja, het is ook wel jammer. Luc de Jong als invaller altijd kopsterk. Ja. Beter als Weghorst, denk ik. Weghorst is een goede stand-in. Doet het absoluut naar zijn mogelijkheden. Maar ik denk dat je met Malen meer variatie hebt in je ploeg. Mm-hmm. Meer verrassing hebt. Meer snelheid. Mm-hmm. Dus en dat zag je ook maandag. Dus ik denk dat Malen de voorkeur krijgt. Ja. Dan ben ik even nieuwsgierig. Hè. Die vraag komt in één keer maar op. Directeur van Roda, directeur van VVV. Wie was nou in het verleden van Roda de allerbeste voetballer ever? Kan je dat zeggen zonder dat het eventueel kwaad bloed zet ergens in Zuid-Limburg of in heel Limburg? Ja, dat ligt er natuurlijk aan hoe je het kwalificeert, de beste voetballer. We hebben toevallig afgelopen donderdag een boekpresentatie gehad van de biografie van Pierre Vermeulen. Ja. Een clubicoon van Roda, die ook nog altijd werkzaam is voor Roda. Ja. Ik denk voetbaltechnisch, het is voor mijn tijd allemaal natuurlijk, dus van de verhalen uit tweede hand. Voetbaltechnisch wellicht de beste voetballer. Ja, als voetballer kan je het nog wel herinneren, toch? Sorry? Als voetballer kun je toch nog wel herinneren de acties van Pierre Vermeulen, neem ik aan. Of ben je daarvoor... Nog maar een heel klein beetje. Hij is, denk ik... ik ben van 1977 en Pierre Vermeulen speelde toen al in het Nederlands elftal zo'n beetje. Ik ken Pierre Vermeulen toen hij bij Feyenoord speelde. En toen kwam Feyenoord jaarlijks hier op trainingskamp in het dorp. En toen was Pierre Vermeulen hier altijd een van de spelers die hier op trainingskamp kwam. Dat weet ik nog. Kijk, Marco Bogers heeft iets langer kunnen nadenken. Ik zag zijn radertjes. Nee, maar ik hoefde niet lang na te denken hoor. Want toen ik die vraag hoorde, was ik er meteen uit. Oké. Honda. Honda is echt de allerbeste voetballer. Die ik heb meegemaakt, maar ik denk ook ik denk dat Honda, dat was echt een fenomeen in die tijd.
Wat natuurlijk afgelopen seizoen Giacomakis, maar ja, dat is dan 1 seizoen. Maar Honda heeft meerdere seizoenen laten zien hoe goed dat hij was. En vond ik echt een fenomeen. Ja, en hoeveel jaar heeft hij bij VVV gespeeld? Hij heeft al met al volgens mij 2,5 jaar. Ja. En toen werd hij verkocht in CSKA Moskou. Ja, precies. Die kan je nooit houden, hè? Nee, maar dat geldt voor meer spelers bij VVV. Als ze het heel goed doen, dan houden we ze niet. Maar dat is ook de positie. Hè? Die kunnen wel behoorlijk de gas trekken dan, toch? Dat bedoel ik. Ja, we praten zo meteen verder, want we gaan naar de prijsvraag van de vorige keer. Dat was van Dirk Marcellus. Op het EK van 2008 werd Nederland uitgeschakeld in de kwartfinale. Wie was de bondscoach van de tegenstander? En Dirk Marcellus geeft zelf het antwoord. Nederland werd in 2008 in de kwartfinale uitgeschakeld door Rusland. En Rusland stond onder leiding van de Nederlander Guus Hiddink. Ja, en de winnaar verschijnt hier onder in beeld en die krijgt de biografie van Matthijs de Ligt, gloednieuwe biografie. En dat wordt mede mogelijk gemaakt door dit bedrijf 9. Zeg ik het zo goed, Roy? Zeg je helemaal goed. Kijk. Ja. Beste kijkers, bij deze de quizvraag. Met welke bekende Nederlandse international heb ik nog samen gevoetbald bij VVV? Dan gaan wij nog even praten en vooruitblikken. Gaan we door naar de kwartfinale? Dat wordt altijd spannend. Hè? We moeten even afwachten hoe het gaat. Maar wat is jullie voorspelling? Wat gaat er gebeuren, Martijn? Ja, we gaan naar de kwartfinale en daarna, ik weet niet welke tegenstander er in het schema zit, maar je komt ergens op het punt natuurlijk op zo'n EK dat bijna iedereen van iedereen kan winnen. Ja. En dat het echt van momenten afhankelijk gaat zijn. Ja. En Marco is ook heel positief, toch? Ja. Je ziet allemaal lichtpuntjes. Nou, niet alleen maar lichtpuntjes, maar ik denk wel dat we van Tsjechië gaan winnen, ja. En wat Martijn zegt, daarna dan wordt het natuurlijk wel heel spannend. En dan krijg je de zware ploegen. En dan hangt het ook van de vorm van de dag. Je moet ook een beetje geluk hebben, blessures. Hè? Je moet gevrijwaard blijven van blessures. Ja. Maar ik denk dat je ook realistisch moet blijven. En we hebben wel vaker ook voor dit EK gezegd dat als Nederland een kwartfinale kan halen, ja, dan moet je je ook af. Ja, dan is dat misschien ook wat het is. Als je sommige landen ziet, ja, dan hebben die gewoon meer kwaliteit op dit moment dan Nederland. En Nederland is natuurlijk nog groeiende met veel jonge spelers. Kost gewoon tijd. Dus je moet ook een beetje geluk hebben. Ja. Het is zo dat de directeur voetbalontwikkeling bij de KNVB, uit Venlo, Lucassen, die gaf aan dat er eigenlijk iets meer karakter in dat team nodig was. Dat iemand de ander om de donder geeft. In 88 was er bijvoorbeeld, als Van Basten een fout maakte, kwam Jan Wouters. En ik wil niet zeggen dat hij hem uitschold, maar er werd even de wacht aangezegd. Er werd even gecorrigeerd op een nette manier. Ja. Ik zie dat niet in dit elftal. Nee, maar dat is toch ook wel echt iets van deze tijd, denk ik. Want als ik kijk, tegenwoordig moet je overleg plegen. Als ik kijk ook naar Roda bijvoorbeeld. Wie zijn de grote mannen van Roda uit het verleden? Dat is Jean Hansen en Dick Nanninga, om wat namen te noemen. Ja, dat zijn types die vandaag de dag dun gezaaid zijn. En dat geldt bij alle clubs. Ja, maar wat zeg je dan? Die heb je wel nodig om te winnen? Of is dat niet meer, hoort dat niet meer bij deze tijd? Dat je spelers hebt die de anderen eventjes corrigeren. Ja, altijd. Die heb je wel nodig. Ja, die heb je wel nodig. Je hebt die goede profielen, goede karakters heb je wel nodig. Kijk, ook Memphis Depay, die is toch wel eigenzinnig. Hè? Soms moet je hem laten, dan moet je hem er even. Ja, dat is net een beetje hoe je daarmee omgaat. En ook de medespelers, met nogmaals veel jonge spelers. Relatief weinig ervaren jongens in de ploeg. Dus Matthijs ligt nog heel jong achterin. De Vrij loopt natuurlijk wel langer mee. Maar ja, die krijgen het in die wedstrijden als het kwartfinale valt druk met zichzelf allemaal. Ja. Dus... Maar kijk, uiteindelijk, dat was natuurlijk in 88 ook. Waarom word je uiteindelijk Europees kampioen? Omdat je Gullit en Van Basten en Rijkaard hebt. En dat dan natuurlijk zo'n Wouters rondloopt die het een beetje bij elkaar houdt. Maar ook dit jaar, uiteindelijk zal het toch de Frenkie de Jongs en de Depay's het verschil gaan maken. De kwaliteit. Het gaat om de kwaliteit van de jongens. Daar gaat het om. En hoe ze er op die dag voor staan. Of de wedstrijd ook een beetje loopt zoals dat ze de ruimte krijgen om. Goed, en dat is wat Roy zegt. Natuurlijk lopen er bij Nederland ook wel een aantal jongen, maar je krijgt dat niet altijd mee. Nee. Dus het gebeurt vanaf de bank, het gebeurt in het veld, maar uiteindelijk is de kwaliteit doorslaggevend. Ja, en ze weten natuurlijk ook dat de camera op hen gericht is. Ja. Dus ze doen er alles aan om überhaupt niet in beeld de andere de wacht aan te zeggen, volgens mij. Dat kan tegenwoordig veel moeilijker. Ze praten vaak achter de hand inderdaad. Maar ik ben ontzettend nieuwsgierig wat de paai elke keer te bespreken heeft. Ja. Jullie niet? Jawel, maar ja, die jongens die zijn al nu denk ik een week of 4 hangen die op elkaars lip.
Ja. Ja, dus die weten een beetje wat ze aan elkaar hebben. En met de een kunnen ze wel beter opschieten met de ander. Maar het moet denk ik toch wel een team vormen. En ik zag dat wel. Ik zag wel dat het... Ik zie daar wel goede dingen. Ja. Daar gaan we gewoon naar de stand. Wat gaat het worden? Hè? We noemen gewoon wat uitslagen. Roy, laten we met jou beginnen. Nou, ik denk toch wel dat wij met 2-0 winnen. 2-0 winnen? Ja. En dat had doelpunten? Doelpunten, nou, ik denk Malen en Depay. Malen en Depay. Ja. Goed duo. Vullen elkaar aan. Ja. Eén is snel. En de andere geeft wat ruimte voor de ander. Precies. Martijn? 2-1. 2-1 voor? Nederland. Nederland. Ja. Ook vol vertrouwen. Zeker. Niet moeilijk of wordt het nog eventjes spannend? Want de meeste doelpunten vallen tegenwoordig in de tweede helft. Hè? De eerste helft is eerst zo'n schaakwedstrijd. Eerst even positioneren en kijken hoe het loopt. Ja, inderdaad. Ik denk dat we met 1-0 voorkomen, dan 1-1 en dan 2-1. Oké. Maar geen penalties voor, want dan ga ik weer wandelen. Heb je toch nog eerst verlenging? Nee, krijg je eerst verlenging? Ja. Eerst verlenging, maar penalties, dat zit ik nooit uit. Dat word ik helemaal gek. Kan je dan naar kijken, Mark? Jawel. Ja? Jawel. Ik ga altijd wandelen dan. En dan hoor ik in de tuin. Ja, maar dat kan niet. Bij VV loop je toch niet weg dan? Nee, nou, dat weet ik niet als dat zo is. Maar nee, ik kan daar goed naar kijken. Ja. Wat wordt het? En nu moet ik wat zeggen. Dus ik denk dat het 1-0 wordt. 1-0? Ja, in de tweede helft. En ik denk een doelpunt van Dumfries. Echt waar? Ja, ik denk het. En wie is op dit moment topscorer? Is dat Dumfries? Of? Wijnaldum heeft er 3, hè? Wijnaldum heeft er 3, dus dat zou... Maar die heeft een transfer al gemaakt. Dus, en Dumfries nog niet. Ja, waar moet hij naartoe? Bayern München. PSV. Zou een uitstekende rechtsback zijn. Ik las dat Bayern München interesse had, dus mooie club. Maar VV hoeft hem niet, begrijp ik. Hij stond op de lijst, maar we hebben hem toch van afgehaald. Ja, 10 jaar geleden. Het is toch een type Frans-Nijs, maar dan net even wat anders. Hè? Ja, dan doen we Frans. Dat doen we Frans, ja. Nou, we gaan het zien. Maar we gaan ook even kijken wat onze wethouders in de omringende gemeentes ervan vinden. Ik wil wel even, voordat zij hun voorspelling doen, even kijken naar de tussenstand. En dan gaan we eerst naar de nummer 4, dat is Bram Jacobs, 5 punten. Anne Thiele heeft 7 punten. Han Geurts, 8 punten. Ja, en wie staat er nog? Onverminderd zij van kop. Het is onvoorstelbaar vanaf het eerste moment van de Oranjezomer. Anget Mestrom met 9 punten. Het is onvoorstelbaar, maar ze staat weer aan kop, Roy. Wat zal het geheim zijn van haar? Ja, ze wonen alleen maar voetbalkenners. Ja, maar volgens mij gaat ze hier ook rondvragen bij Ed of bij jou wat ze precies moet invullen. Ik weet het niet zeker. In ieder geval staat ze bovenaan en we gaan kijken naar de nieuwe voorspellingen. De Oranjezomer die gaat gewoon door. En ook hier in de gemeente Wezel stijgt de Oranjekoorts. Wij gaan ook nog even door met voorspellen en zeggen Nederland-Tsjechië 2-1. Zijn we weer. Het is gelukt, hè? Nederland is door in Pool C. En nu, we hadden gehoopt eigenlijk wel op Tsjechië. Gelukkig geen Spanje, geen Portugal, maar Tsjechië, ik weet het niet. Die Patrick Schiek, dat is toch ook wel een topscorer voor Tsjechië. Dus ik heb natuurlijk weer met de hond de voorspelling geprobeerd te bepalen. En ja, het is duidelijk. Het wordt 3-1 voor Nederland. Daar gaan we voor. En dan hoop ik eigenlijk oprecht dat ze daarna tegen Denemarken mogen. Soeral, het is 2-0. Nou, Van Persie kan op de bank blijven zitten. Want hij en zijn eventuele redding komt eraan. Hallo, zoals jullie zien ben ik alle wedstrijden van Nederland-Tsjechië aan het analyseren. Om te kijken of wat de uitslag zal zijn dit jaar. De statistieken werken ons een beetje tegen. Tsjechië is altijd lastig voor Nederland. Maar gelukkig dit jaar is Frank de Boer er weer bij. En Frank de Boer heeft al ooit eens de winnende goal gescoord. En we weten ook zeker dat Arjen Robben niet gewisseld zal worden. Dus daarmee verwacht ik toch dat Nederland gaat winnen. En wel met een 1-0. Goeiedag allemaal. Wat fijn dat Nederland weer een ronde verder is. Ik hoop jullie ook gauw weer te zien, want dat betekent dat we weer een ronde verder zijn gekomen. Maar daarvoor moeten we eerst van Tsjechië winnen. Ik voorspel dat Nederland daarvan wint met 3-1.
Ja, tot zover de voorspellingen van de wethouders. Maar we zijn natuurlijk ook ontzettend nieuwsgierig wat onze jeugdige reporters denken over de wedstrijd. En laat ik hier beginnen. Wat denk je dat de uitslag wordt? Ja, ik denk 2-1 voor Nederland. 2-1 voor Nederland. Ja. Makkie, doelpuntenmakers? Wijnaldum en Depay. Wijnaldum en Depay. Oké, nou ik geef even het stokje door. Nou, ik denk 2-0 voor Nederland. 2-0 voor Nederland? Ja. En wanneer vallen de doelpunten? Wanneer? 36e minuut. Oké, wacht even. Dat schrijven we even op. Want dit wordt wel heel eng als dit klopt. 36e minuut, ja? Van Malen. Van Malen. Met, wie geeft de assist? Toch Dumfries. Toch weer Dumfries, daar komt hij weer. Ja. Ja? En dan in de... Ja, zo is het. 78e minuut. 78e minuut. Wie maakt hem? Dumfries. Dumfries. Ik heb er vertrouwen in dat Dumfries gaat scoren. Maar bij Dumfries is het heel vaak zo dat hij zijn eigen assist ook organiseert. Of heeft iemand anders die de voorzet gegeven? Steekbal of... Ik denk toch dat Dumfries dan opkomt en dat toch Depay hem op hem geeft. Oké, Depay geeft de paas, ja. Dumfries maakt af. Dankjewel. Dan tot slot Daan. Nou, ik ga helemaal met Sam mee. Ik denk ook 2-1. Oké. We komen eerst 1-0 achter door Schiek, de topscorer van Tsjechië. Ja. Maar dan krijgen door een fout achterin of hoe ontstaat die goal? Ja, we hebben Virgil van Dijk niet, hè. Dus, ja. Even onoplettendheid. Maar dan krijgen wij een penalty net voor de rust. Ja. Die scoort Frenkie de Jong. Oh, dat is verrassend. Ja, want die gaat de penalty toch nemen deze keer. Waarom niet Depay? Ja, die heeft al genoeg goals gemaakt. Oké, hij gunt hem aan Frenkie. Ja. Oké, dus 1-1, we zijn bij rust. Ja, en dan meteen na rust scoort Frenkie de Jong nog een tweede. Oké. Ja. En dan wordt de wedstrijd gecontroleerd uitgespeeld. Ja, en dan wordt het gewoon defensief uitgespeeld. Ja, defensief uitgespeeld. Nou, ik kan geen betere analyse geven. We praten zo meteen verder. Ik wil nu alvast bedanken hier aan tafel. We gaan toch nog eerst even kijken naar een optreden van Dali en Ruud Lukker. Want die gaan samen optreden, vader en dochter. En die gaan een prachtig nummer zingen van Crowded House. 1, 2, 3, and... Everything's different. You can find the sleep, but not the dream. Things ain't cooking in my kitchen. Strange affliction wash over me. Julius Caesar and the Roman Empire couldn't conquer the blue sky. Everywhere you go, always take the weather with you. Everywhere you go, always take the weather.
Ja, dankjewel Dali en Ruud. En dankjewel de gasten hier aan tafel. Heel veel succes bij Roda, heel veel succes bij VVV. Roy, we zien je de volgende keer. Nogmaals dank. En nogmaals dank voor het kijken en voor nu een hele fijne avond.